Netwerkcafé is natuurlijk bij uitstek het moment om dingen vanuit Dwaande te presenteren, de ontwikkelingen. Ondernemers komen hier samen met overheid, met maatschappelijke organisaties. En vandaag is een belangrijk moment. De website, de nieuwe site wordt gelanceerd. Een portal over wonen, werken en recreëren in Noordoost-Friesland. Mooi dat we dat hier vandaag kunnen presenteren. We worden er alleen maar sterker van, dus ik zou namens de hele regio willen zeggen: welkom Verwetterdeel, fijn dat we hier vanmiddag mogen zijn. En we gaan er samen mee aan de slag en we gaan samen mooie resultaten boeken. Ik vind het fantastisch dat we hier met elkaar staan, dat we met elkaar aan de gang kunnen gaan. Dus wat dat betreft hoop ik op een goede, gezamenlijke toekomst met heel veel Waddenfondsgeld, maar ook met heel veel projecten, vooral in de uitvoering. Want laten we ervoor waken dat het niet een papieren oefening wordt, maar dat we daadwerkelijk het werk kunnen zien en dat het banen mag opleveren. Daar wil ik ervan zeggen. Eerst was eigenlijk Dwaande heel erg gericht op recreatie toerisme, maar bedrijven, bewoners moeten er heel nadrukkelijk bij betrekken. Het waren ook eerst 3 verschillende websites en nu ook een bundeling. Geen versnippering meer, 1 centrale website. En ik denk dat het heel erg belangrijk is. En wat we natuurlijk ook heel erg graag willen met Dwaande, het is nu nogal een beetje heel erg van de overheid, van de gemeentes. Maar het is natuurlijk straks van belang dat het niet meer van de gemeente is, maar juist van die bedrijven, van de bewoners. Dus een nieuw jasje met nieuwe informatie en een nieuwe start van die pagina. En ik denk dat wij daar niet lang over moeten praten, maar dat we hem vooral moeten laten zien nu. De basis ligt er nu. Alle informatie die beschikbaar was over de projecten binnen Agenda Netwerk Noordoost zijn eronder gebracht. De recreatieve informatie is eronder gebracht. Wordt ook meertalig aangeboden, Duits en Engels ook. Dus dat staat. Maar we moeten natuurlijk kijken hoe we ook informatie vanuit ondernemersnetwerken op die portal krijgen. Informatie over het huis en aanbod in de regio. Zodat het ook echt het informatiekanaal wordt voor bewoners, bezoekers en bedrijven.